500 euro. Gehoord, 500 euro veiliggesteld. Degene die het meest heeft verdiend bij deze opdracht is Emanuelle. Dus jij krijgt je scherm niet te zien. En uit deze 4 mag jij nog 2 anderen kiezen voor wie dat ook geldt. Dit is wel de ultieme test voor ons bondje. De eerste naam. Jochem. Gefeliciteerd. Door naar de volgende aflevering. Dankjewel. Wie krijgt nog meer zijn scherm niet te zien? Diederik. Thomas en Sanne. Jullie krijgen dus je scherm wel te zien. Iedereen door naar de volgende aflevering. Gefeliciteerd. Thanks. Mede dankzij de keuze van Emanuelle hoefde de vorige keer niemand naar huis. Haar bondgenoot Jochem en haar mol Diederik kregen hun scherm niet te zien. Thomas en Sanne wel, allebei groen. En dus weten Jochem, Diederik en Emanuelle dat één van hen de dans is ontsprongen. Eén van hen had eigenlijk een rood scherm. Bij de volgende opdracht krijgen de kandidaten de kans om meer te weten te komen over de anderen. Ook over degene met wie ze geen tijdelijk proef of echt verbondje hebben. Zelfs de mol zal open kaart moeten spelen. Maar dan wel op zo'n manier dat er veel verloren kan gaan in de ether. Ik heb een voorstel. Mensen, bij gebrek aan een glas koude witte chardonnay zeg ik met deze aardbei proost op ons allen dat wij door zijn. Big 5. Proost. Top 5. En de knapste. Mag ook wel eens gezegd worden. We zaten er gewoon nog alle 5. En het was een beetje gek, maar ook echt helemaal prima. Want de sfeer is goed. En het penningmeesterschap. Even voor mijn geheugen. Waren we het er al over eens dat jij sowieso hem zou krijgen? Ik wil het graag doen, dus als jullie het goed vinden, dan neem ik het Van mijn zegen heb je. Thomas, ben je daar? mijn Qua zegen ontwikkelingen in het leven? Born ready. Oké. Ik heb even afgewacht. Ik wil niet meteen het begin van Wie is de Mol meteen de penningmeester worden. Want ik weet ook niet hoe het precies werkt en of het veel verantwoordelijkheid met zich meebrengt. Na heel veel bloed, zweet en tranen zit het op een niveau nu waarvan ik zeg het is goud. Ja. Als er iets misgaat met de pot, Is het mijn zo? kun je het aan? Ja. Alsjeblieft. Vertrouw je, Thomas? Veel geld ruikt best wel lekker. Ik was er nu al klaar voor en ik heb er zin in. Ik ga heel goed op de pot letten en ik ga er mede voor zorgen dat we heel veel geld gaan binnenhalen. Zodat mijn envelop, de pot-envelop, steeds dikker en dikker wordt. We kwamen terecht in een gebied, ja, ik stel me zo voor dat de maan er eigenlijk zo uitziet. Het is dat er strak blauwe lucht boven hangt en dat daar van die prachtige bergen, besneeuwde bergen te zien zijn met naaldbomen. Dat herinnert me dan nog aan gewoon het feit dat we op de aarde zijn, maar als je het lavagesteente ziet, ja, dat is een bijna futuristische wereld. Dat je denkt, wow, waar ben ik nu terechtgekomen? Goedemiddag. Goedemiddag. Jullie staan zometeen verspreid hier in deze lavavelden rondom deze D-Wright Observatory. Ieder van jullie zal op positie 5 vragen vinden die door de medekandidaten beantwoord moeten worden.
Per persoon krijg je 2 portofoons. 1 om doorheen te praten en 1 om mee te luisteren. Dus met een beetje eterdiscipline zou het toch moeten lukken om de vragen binnen een kwartier juist te beantwoorden. Nou, ik dacht 15 minuten is niet heel erg veel. Maar 25 vragen, nou, ik hoopte wel dat we toch wel iets zouden moeten kunnen binnenhalen. Alleen de vragen die per portofoon zijn doorgegeven en beantwoord, die tellen mee. Per juist antwoord €100 voor de pot. Vanaf nu mogen jullie niet meer met elkaar praten. Behalve via de porto. Veel succes. Ik bedacht me op dat moment dat dit typisch zo'n geval gaat worden van iedereen gaat door elkaar heen kakelen. Dus ik dacht, ik moet het heft in eigen handen nemen. Hier Jochem met een vraag voor Diederik. Sanne voor de rest. Hallo? Druk een keer op. Van wie kreeg jij je eerste zoen en hoe oud was je? Ik heb de eerste vraag voor Diederik. Hoe heet het eerste meisje wat je gekust hebt en hoe oud was je? Graag antwoord over 10 seconden. Hier Thomas, vraag 1. Wat ligt er onder het bed van Jochem? Shit. Kijk dit. De aftrek. Thomas, haal je het alsjeblieft voor iemand. Dankjewel, over. Dat is de luisterporto. Oké. Hallo, Diederik hier. Ik ga even iets onaardigs doen. Ik ga even proberen de lijn heel lang bezet te houden totdat iedereen luistert. We moeten een plan hebben. Het probleem is dat als we door elkaar heen gaan praten, de rest niet aan het luisteren is. Stil. Niets. Vraag 2. Wie heeft Immanuel Als mol ingevuld bij de laatste test. Je kan het niet tegelijkertijd praten en horen. Ik ben nu iedereen even weg aan het knijpen en ik hoop dat iedereen even wil luisteren. Jochem, voor Diederik. Van wie kreeg jij je eerste zoen en hoe oud was je? Ik stelde mijn vraag door de porto en daar kwam niet meteen antwoord op, want door mijn luisterporto hoorde ik alleen maar Jochem. En Jochem stelde ook een vraag. En toen dacht ik, ja, maar ik wil een antwoord. Maar wat is de guilty pleasure van Thomas? Ima over voor iemand. En 2 die ik net gesteld heb. Op dit moment hoor ik mijn porto in de verte, maar ik kan het niet goed verstaan. Dus ik stel voor dat we op alfabetische volgorde vragen gaan stellen. Jongens, sorry dat ik even ik ga de lijn lang bezet houden, want ik heb een idee. Ik heb een plan. Sorry dat ik de lijn zo lang bezet hou. Dus de eerste is Immanuel. Ik hoop dat het duidelijk is. Ik doe ontzettend onaardig, maar het is de hoop dat we overleggen. Nog niets. Maar heeft het goed gehoord. Dus we beginnen bij Diederik of bij Immanuelle? En toen hoorde ik op een gegeven moment Sanne. Hallo Jochem, ik hoor Sanne. Over. Ja, en ik hoor alleen ja. Immanuel, jij begint. Iedereen luistert naar Immanuel, we doen het op alfabetische Volgorde, dit was Diederik. Super onaardig. Ik was best gelukkig met mezelf. Die hoort mij. En vervolgens, helemaal trots, helemaal blij met mezelf, loop ik naar de luisterporto. Wie heeft Thomas ingevuld? Of wat is de guilty pleasure van Thomas? Ima over voor iemand. Oké, nou over de Thomas kom op. Heb je het gehoord? Dus ik dacht, op een gegeven moment gaat iemand wel antwoord geven op Immanuel. Maar ja, niemand reageerde. Diederik heeft een heel verhaal tegen een groep mensen gehouden. Maar toen bleef het oorverdovend stil. Ik heb geloof ik nog wel geprutteld. Sorry Diederik, ik ga toch even ingrijpen, want ik hoor helemaal verder niemand. Ik hoor alleen maar jou. Dit was Sanne. Wat achteraf ook echt onzinnig was, want dat bleek Jochem alleen te kunnen horen. En ik bleek de enige te zijn die Diederik heeft gehoord. Oké, dit is Jochem. Ik hoor alleen Sanne. Je hoort alleen Sanne. Uiteindelijk kwam ik erachter dat Jochem alleen maar Sanne hoorde en ik hoorde alleen maar Jochem. Maar dat duurde wel 7 minuten en de opdracht duurde maar 15 minuten. Vraag 2. Wie heeft Diederik als mol ingevuld bij de test? Op het
moment dat je aan de kant stond waar je iets kon zeggen, het leek alsof precies op dat moment dan iemand besloot om te gaan praten, waardoor je weer als een malle terug moest rennen, omdat je misschien maar 1 keer de boodschap doorkreeg. Dit is Thomas hier. Ik hoor steeds heel goed door mijn portofoon. Hallo? Oké, ik begrijp het al. Luisteren, praten. Luisteren, praten. Emmanuel, ik ga toch maar even Iemand tussendoor. hoort alleen maar Thomas. Over. Iemand hoort alleen Thomas. Over. Ah, oké. Dat maakt het een stuk ingewikkelder. Het duurde vrij lang, te lang, voordat ik doorhad... Ah, het is een cirkeltje. Ik kan alleen Emmanuel horen. En er is een ander iemand die ik niet ken, die alleen mij kan horen. Emmanuel, dan denk ik dat ik de enige ben die jou hoort, want ik hoor de rest niet. Jongens, ik snap hoe het zit. Wie mij kan horen, we kunnen alleen 1 iemand horen en tegen 1 iemand praten. Dus we moeten in een cirkel rondgaan. Wie hoort mij? Geef het even door aan de volgende. Ja, hoe doe je dit? Sorry. We moesten het echt totaal samen doen. We moesten elke vraag helemaal doorgeven en daarna elk antwoord helemaal doorgeven. Nou ja, kijk, er zit een mol in het spel, dus dat gaat sowieso nooit lukken. We konden elkaar niet zien, je kon maar tegen 1 persoon praten. Je kon niet terugpraten tegen de persoon die een vraag stelde. Ik herhaal gewoon nog een keer vraag 1. Wie weet of het lukt of niet. Wat ligt er onder het bed van Jochem? Vraag 4. Als Jochem 1 ding voor de rest van zijn leven zou mogen eten, wat zou het dan zijn? Oké, ik snapte het dus. Vragen over Thomas en over Jochem, die ging ik gewoon doorgeven aan de volgende porto. Oké, Emmanuel vraagt, als Jochem 1 ding zou mogen eten, wat zou dat dan zijn? Geef dat alsjeblieft even door. Emmanuel vraagt, als Jochem 1 ding zou mogen eten, welk ding zou dat dan zijn? Geef het alsjeblieft door. Dus toen begon zo langzamerhand duidelijk te worden hoe het spel in elkaar zat. Dan zou ik eten, antwoord van Jochem hier, een Pita broodje met shawarma en knoflooksaus. Pita broodje met shawarma en knoflooksaus. Wat ligt onder het bed van Jochem? Een pita broodje met knoflook en shawarma-saus. Oh, en mijn vraag. In welke serie zou Thomas de hoofdrol willen spelen? Over. toch een ander antwoord. De spareribs van Gaia. Ik zou het liefst eten de spareribs van Gaia. Het is geen adres verder. Spareribs van Gaia. Ja, ik geef maar door. Mijn vraag, als Diederik bij één gebeurtenis... Als ik iemand stoor, zie ik hier nog een keer. Dus... Jochem, wat zou hij het liefst willen eten? En ik zou zelf willen weten... met welk dier kan Emmanuelle zich identificeren? Laat dat daar even in de porto zeggen. Ja. Jochem, ik heb het idee dat jij me kan horen en volgens mij kan Thomas jou horen. Spareribs van Gaia. Wie mij hoort, dit is Diederik. Geef in vredesnaam even die keten door, want dit werkt gewoon niet. Emmanuel snapt het niet, die denkt dat Jochem haar kan horen. Oké, Thomas, jij hoort als het goed is mij. Van welk liedje word jij emotioneel? Geef dat door. Van welk liedje word ik emotioneel? Wat is het favoriete stripfiguur van Sanne? Over. Emmanuelle wil het favoriete aanwezig zou kunnen zijn. Welke zou het dan zijn? Ik nog steeds heel erg graag. Wie wat nou hoort. Dit gaat helemaal mis. Dit gaan we niet redden. Klassieke muziek in het algemeen. Als ik dat hoor, word ik emotioneel. Dat is het antwoord op de vraag die ik van Jochem heb gekregen. Thomas, dit is een vraag voor Emmanuel. Alle vragen kwamen door elkaar heen en sommige antwoorden vlogen voorbij. Welke datum is bijzonder voor Emmanuel? Hier is Sanne wederom. Ik doe gewoon een nieuwe vraag. Wat bestelt Jochem het liefst bij de Chinees? Emmanuel, welke datum is bijzonder voor jou en waarom? Ik bestel het liefst bij de Chinees Babi Pangang. Wat? Wie heeft Sanne als mol ingevuld bij de laatste test? En de tijd tikt weg. Ik heb echt nog niets nuttigs teruggekregen. Dit is Diederik hier. Dus ik weet niet wie mij hoort, maar... Ik weet dat ook niet eens. Ik geef de vragen van Diederik nog maar een keertje door, maar ik begrijp dat het ergens stokt tussen mij en... Emmanuelle, en als de mol dit hoort, doe een klein beetje mee, want dit is wel heel obvious, alsjeblieft. Doe een klein beetje mee, dat je een beetje molt. Ja? Ik ga nog wat vragen doorgeven die op mijn lijstje staan. Want ik heb nog geen enkel antwoord gekregen. Heeft Diederik tatoeages? Zo ja, hoeveel en wat stelt het voor? Laat iemand alsjeblieft het antwoord opschrijven over de tatoeages van Diederik. Hij heeft er één op zijn bovenbeen en één bij zijn enkel. Eén van Einstein en één van de wetenschappelijk symbool. Emmanuel vertelde mij dat ik 2 tatoeages heb.
Maar alleen ik mag dat antwoord geven. Het moet via de porto's gezegd worden. Dus, de antwoord op de vraag, heeft er iemand een tatoeage? Diederik? Bovenbeen, Einstein, onderbeen, wetenschap. En van wie kreeg Diederik zijn eerste zoen? Ik geef even een antwoord door. De favoriete dag van... Ik moet doorgeven dat Diederik zijn eerste zoen van Femke kreeg toen hij 19 was. Dat zou ze leuk vinden, toch? Wacht even, ik moet 3 dingen doorgeven. Diederik kreeg zijn eerste zoen Zoen van Femke toen hij 19 was. En ik kreeg het eerste antwoord, want het was Femke en Diederik was 19 jaar. Dan is er nog een vraag. Waar heeft Sander spijt van? Van in haar leven en wel. Kijk, wat ik heel moeilijk vind is praten. Oh, fuck. Omdat dan midden in mijn zin de snijdende stem inmiddels... Oh ja, van Diederik in je rechteroor hebt. Geef alsjeblieft even door. Emmanuel heeft bij de test als laatste ingevuld Diederik. Voor wie die vraag wil weten. Oké, bij de laatste test... Hebben zowel ik als Emmanuelle Diederik ingevuld als mol. de datum die bijzonder is voor Emmanuelle, dat is 1 april. Want dan is hij jarig. Ik heb nog 2 antwoorden nodig, Thomas. Eerst Deze op de vraag van welk liedje word jij emotioneel? Ik word emotioneel van klassieke Muziek, Emmanuel, geeft u überhaupt iets door of niet? Want ik heb nog geen enkel antwoord gekregen op mijn vragen. Wie heb jij ingevuld als mol bij de laatste test? Wat ligt er onder het bed van Jochem? Ik heb spijt van een heleboel dingen in mijn leven, maar vooral... Van het jatten van een tijdschrift toen ik 15 was. Uit boekwinkel Haasbeek in Al van der Rijn. Wat zijn jouw lievelingsnummers? Top 3 van jouw lievelingsnummers. Over. Top 3 van mijn lievelingsnummers, top 40, EDM, techno. Emmanuelle vertelt dat ze... Want mijn dingen worden dus gewoon überhaupt niet doorgegeven. Er is een kink in de kabel. Zeker, zeker. Maar ik doe mijn uiterste best, schat. Emmanuel, Thomas hier. Jochem heeft al 4 vragen goed. Ik nog geen enkel. Geef je alles wel door? Want ik heb al 10 keer aan jou doorgegeven dat ik van klassieke muziek emotioneel word. Ik wil even dat je begrijpt dat Thomas heel emotioneel... Thomas wordt heel emotioneel van klassieke muziek. Wil iemand alsjeblieft doorgeven aan de volgende dat Thomas emotioneel wordt van klassieke muziek? Emmanuelle houdt van 3 stromingen, techno, HDM en top 40. Techno, HDM, wat is dat? En Thomas, Emmanuelle heeft ingevuld bij de laatste test. Wie is de mol? Sanne. Wat is de favoriete wetenschappelijke formule van Diederik? Wat is de favoriete wetenschappelijke formule van Diederik? Wat is de favoriete formule van Diederik? Ik denk dat het antwoord E is MC tot het tweede is. Die E tot het tweede is MC. Eén van die twee. Oké, mijn favoriete formule, dat is even zeker van in ieder geval de Einstein-formule. Thomas, wie heb jij bij de laatste test ingevuld als mol? Ik heb Sanne als laatste gegeven bij wie de mol. Oké, tijdsverblijf. Ik heb 4 goede antwoorden, denk ik. Diederik hoorde jou, ik hoorde Diederik. Ik hoorde Jochem. Ja, dus Jochem hoorde mij. Jochem! Zo. Hey. Hallo. Jij hoorde mij, hè? Ik hoorde jou, heel fijn. Dat kan niet anders. Dat heeft heel veel aan je. Maar Sanne, jij stond dus hierboven. Ik stond hierboven en ik heb uiteindelijk 1 vraag in kunnen vullen. Terwijl ik echt 5 vragen van mezelf heb doorgegeven, ongeveer een paar van... Alles wat ik van Thomas hoorde, gaf ik door aan Diederik. Ik heb er 3. 0 vragen kunnen opschrijven. Oei! Nee, dat meen je niet. Over mij. Ja, Diederik was gewoon voor mij een kink in de kabel. Ik heb echt alles doorgegeven en mijn dingen kwamen steeds niet door. Achteraf bij het nagesprek, nou ja, ik had dat iedereen dat een beetje had. Je hebt niet 1 keer Babi Pango. Maar ik heb dingen ook niet goed gehoord. Dat was interessant om mee te luisteren. Jongen. Ja. 25 vragen kregen jullie in totaal. €100 per juist antwoord. Dus 2500 euro hadden jullie hier kunnen verdienen. Het enige wat daarvoor nodig was, eterdiscipline. Ja. En ketendiscipline. Dat we wisten waar wie was. Ik heb het idee dat het niet gelukt is. Dat is niet gelukt, nee. 25 vragen hebben jullie zeker niet gehaald. Jullie hebben 8 vragen goed beantwoord. Nou weinig, jongens. Nee, ik dacht echt dat we het helemaal niet zouden halen. €800. Dat is eigenlijk een dikke onvoldoende. Dus. Ja, ik vind dit wel heel erg. Ja. Wie? De nieuwe Dat ben ik. penningmeester. Ja, dat ben ik. Alsjeblieft. Dankjewel. Eet smakelijk vanavond. Babi Pangang. Met hoe het ging, dacht ik dat we nog minder hadden binnengehaald, moet ik eerlijk zeggen. Nou ja, Dit 800 is niet veel, maar Ik denk als alles gaat zoals ik de informatie krijg van Sanne, dan is het niks mis. Dan moeten we er allemaal minimaal 4 hebben. Nou ja, goed. Ik weet niet
Ik wil niet wijzen, maar jij had vrij laat door dat wij een keten waren. Jij ging nog heel lang aan mij zeggen wat wij als groep moesten doen. De eerste minuut, 2 heb ik dat gedaan. Daarna hield dat echt op. Oké. Maar je hebt Nou, ook het gewoon voelde alles voor mij gewoon als een doorgegeven. eeuwigheid. Snap ik. Want je hebt dus 0. 1. Eentje, die heb je doorgekregen. Ik heb 0. De Einstein. Ik heb bijvoorbeeld ook heel vaak gevraagd over welk dier jij kon identificeren. En dat is doorgekomen via de porto. Heb ik niet eens gezegd en die heb ik ook niet gehoord. Moet je ik Ja, van jou ik gezegd? heb het toen opgeschreven. Ja, maar je moet Die- het nee, maar dat is Leeuwin- mijn vraag was. Oké, maar dat is de enige die ik ja, niet heb toevallig. doorgegeven. Nee, maar die heb ik niet doorgegeven. Maar de rest heb ik alles... Dus als je Ja, dat De doorgeeft, rest had heb hij ik wel... alles doorgegeven. En dat is dus waarom ik dus op 0 uitkom, omdat ik dus geen antwoord krijg. Oké. Nou, Nou, €800. Is ook wat. Er zijn dagen dat je het niet verdient. We gaan het lava ik spelen. vind het een slappe keten. Op de weg terug naar het nieuwe hotel checkte ik even mijn rugtas. Bad luck, wind been blowing at my back. Om te kijken of mijn joker nog in het zijvakje zat. I was born to bring trouble to wherever I'm at. De joker is gestolen. Got a long line of heartache, I carry it well. Ja, wat nu? The list of lives I've broken reach from here to hell. Ja. Hey, goed werk. Nu heb ik uit de tas van Jochem gepakt. Oh, je gaat zo naar de hel. Nee, maar alleen in de rugzak. Ik ben niet in zijn tas. Nee, niet in de koffer. Nee, snap Toen ik. in Pendleton vond ik hem niet, maar ik dacht, weet je, als je hem in zijn rugzak stopt, is het bij en rond en na de executie. Hij heeft gewoon een joker gepakt. Van Jochem. We zijn gewoon hier een spel aan het spelen. We zijn hier in oorlogsmodus. En ja, dan kan dat nou eenmaal. Hoe vervelend ik het ook voor Jochem vind. Dit hebben jullie zelf Dit hebben we ingetikt. Hij heeft dus tegen mij gelogen en zei dat hij iemand ingezet. Oh, het is ook een snoepert ook. Nou ja, top. Maar wat ga ik ermee doen? Ja, inzetten. Ja, maar ik bedoel meer gewoon wachten tot hij het ontdekt. Mijn geweten begint een beetje te knagen. Dus nu weet ik niet zo goed wat ik moet doen. Of ik moet gewoon denken, vol op het spel. Maakt me niet uit, ik ga het gewoon inzetten. Of ik ga hem confronteren met wat ik heb gedaan en er iets voor terugvragen. Ik ga hem niet zomaar teruggeven. We stoppen hem hier in open huis. Goedemiddag. U zit er heel keurig bij. Hoe is de stemming? Heel goed. Ja? Nee, heel mooi hotel. Mooi. Misschien wordt de stemming nog wat beter, want wie heeft er zin in een prachtige roadtrip in een cabriolet? Joep. 3 mensen zoek ik. Nou, Diederik zag ik, Sanne, Thomas. Ja, eigenlijk iedereen. 3 mensen. Het is niet een mannenaangelegenheid, er zijn 3 mannen. Nou, ja zeg. Sanne, zullen wij Nog wel iets te goed. Ik heb nog wel iets te goed. wij hebben nog Wij hebben nog Oh, dat nooit is iets helemaal waar. bijzonders gekregen. Oké, dan gaan wij het doen. Ja? Dat is fijn dat je dat opvalt. Oké. Oké. Ik vind het elke keer weer intrigerend hoe jullie tot een besluit komen. En heel snel, hè? Heel snel voor jullie doen. Jochem, Sanne en Thomas. Morgenochtend. Fijne avond allemaal, hè? Wij gaan waarschijnlijk met een Zeppelin. Veel prettig. Dat zou mooi zijn. Mag ik rijden? Ja, zeker. Goed zo, Sanne. Ik mag ook rijden. Goedemorgen. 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 Jullie gaan zo meteen een ritje maken in deze prachtige wagen. Een echte American cabrio. Ja, hoe mooi kan de dag beginnen? Maar misschien is het ook wel leuk om te weten wat Diederik en Immanuelle gaan doen. Ja. Dan gaan ze dadelijk opstijgen. Ieder in een eigen luchtballon. Nee! Echt waar? Ja. We hadden onze vinger opgestoken voor de cabrio. Wie had dat kunnen denken dat de 2 anderen die dachten, verdomme, weer niks leuks,
in een freaking luchtballon mochten gaan vliegen. Jullie moeten de ballonnen spotten en er zo dichtbij komen dat je telefoonnummer kunt lezen dat aan de onderkant van de mandje staat. Als je dat belt, moet je de volgende code doorgeven. 362. Maar daarna is de opdracht nog niet voorbij. Als ze hoog in de lucht de aanwijzingen goed opvolgen, krijgen jullie de locatie door waar ik me straks bevind. Melden jullie je daar voor 8 uur, verdien je geld voor de pot. €1500. Helder? Ja? Ja. Veel plezier. Dankjewel. Oké. We gaan rijden. Jij wil rijden, hè? Wij stijgen ook op, jongens. Ik ben erop gekleed. Heel knap. My goodness. Sanne had bedacht dat zij aan het stuur wilde. Had zich er ook al helemaal op gekleed. Met zo'n hoofddoekje en een zonnebril als ware het een echte Amerikaanse actrice. Thomas op de vrij krappe achterbank. En ik daarnaast met verrekijker en notitieblok. Ik zie ze, ik zie ze. Nee. Ja. Ja! Jesus Christ! Wauw! Oh my goodness! Yes, ik heb goed gekozen. Langzaam maar zeker zie je alles onder je kleiner worden. Dit is wel een kans om een stuk van Oregon van heel hoog te zien en te genieten van de prachtige omgeving. Ima! Hey! Stik er lekker in met je cabrio. Deze jongen gaat lekker de lucht in. Ik was nog nooit in een luchtballon geweest. En we hadden al zoveel gaafs gezien van de staat Oregon. Ja, dat moest wel spectaculair worden. Sanne. Ja? Daarheen. Dus wij nestelden ons in die sportieve Mustang. En we gingen aan de gang. Jullie kijken naar de ballon, hè? Zeg maar. Ja. Nou, ik zie nog geen mooie cabrio. Die is het laagst, hè? Dus ik zou kunnen zeggen dat je eerst op die... Wat moeten we doen? Eerst de links, denk ik. Ja, zo. Kijk, jij moet gaan kijken met je verrekijker, want er is misschien al iets te zien. Ja. Het volgen van een luchtballon, dat lijkt vrij moeilijk, maar ging eigenlijk vrij soepel. Want je rijdt gewoon een beetje in de richting van waar ze hangen. En omdat ze heel langzaam gaan, ben je vrij snel in de buurt en kan je ook een beetje in de buurt blijven. Kom. Ja. Cabrio. Yes, ze zien me. Kom op, deze kant op. Nummer is hieronder, kom op. Hallo. 5. Moet je dat scherp stellen? Dat is nou aan het fluiten. Kijken. Het is gezwaaid en het is Emmanuel. Of niet? Het is 50356. Ja, ik heb het opgeschreven. Heb je hem? Nou, bellen. En die andere? 62. Ja, die gaan we ook doen, maar bel gewoon de eerste, zou ik zeggen. Kijken. Zou het niet samen een nummer zijn? Kom op, bellen, jongens. You can't now, you can play that dial. Nee, we moeten nog een we gaan nummer verder. bij hebben. We gaan weer rijden. Nou, we hebben geprobeerd dat te bellen. Maar ja, dat is natuurlijk het is niet echt een nummer. Dat is veel te kort. Dus daarna hadden we al snel in de gaten dat dat andere stukje er ook bij zou moeten. Yes. En die komt nu een beetje deze kant op, dus we moeten Naar links. zo snel mogelijk naar links. Kom nou mee, jongens. We gaan van jullie weg. Kom op. Het duurde maar. Ik kreeg maar geen telefoontje. Ik bleef maar wachten. Ik denk, ja jongens, kom op bellen, want we gaan weer naar de andere kant. Can we go that way, please? No? We can only go with the wind. Goed. Zo meteen naar eerste rechts, denk ik. Kom op jongens, naar links ergens. Kom op. Ah, schoolbus. Oh my god. Waar gaan ze naartoe? Wil je wat zien? Ja, bijna. Shit, zeg, dit is moeilijker, hè? Ja, die zon. Misschien moet je maar even stilzetten hier aan de kant. Ja? Ja, zet stil. En dan komt hij hier wachten. En het is... Kun je het echt niet zien? In de eerste zijn het 8. Thomas, jij zit wel steeds te kijken, hè? Ja. Ik had hem net eenmaal in vizier. Mijn verrekijker was een beetje moeilijker dan de normale, want dat moest je dan heel erg scherp stellen en dat ging niet heel makkelijk.
Moet je nu gewoon kunnen zien hoor. Ik zie het bijna van hier. Oh, nou, wacht even. 8, 4, 7, 8, 3. 84783. Dan moeten we gaan bellen. Oké, we hadden die 2 nummers. Ja, dat kon dus op 2 manieren kon dat tezamen een nummer vormen. Dus het is of 503 56 847 83 of het is 8. Het is die eerste, want de nummers beginnen hier met 50. Ja? Kom op, schatjes, bel me. Bel. Wat gaat over? Hij gaat over. Hallo, met Emanuelle van Car 1. Wij hebben een code voor jou. Oké. Ik ga even naar de envelop toe lopen. Oké, ze loopt er even op toe. Heb je die envelop? Ja, zei ze. Ik loop er nu even naartoe. Alsof ze in een huiskamer stond van 10 bij 12. Je hebt een code voor mij. Ja, Wat is het eerste nummer? 3. Oké. Waarom zeg je niet 362? Ja. 6. Ja? 2. Ik ga nu dat ding openmaken. Heel rustig. Zodat hij niet wegwaait of naar beneden valt. Wat zegt ze allemaal? Ik heb 2 enveloppen. Ja. In de eerste envelop Staat 503568550. 50. Zegt u laat maar. Ik heb verder een pincode. Code 249. Maar die ga ik nu aan Diederik doorbellen. Oké, dan bel je ons terug. Ja, is goed. Oké, kan niet misgaan. Ik zat eigenlijk heel erg lekker in die hete luchtballon. En ik was een beetje de opdracht aan het vergeten. Jongens, wat een uitzicht. Hou op met me. Met de opkomende zon, de besneeuwde bergen in de omgeving en in de verte ergens de bossen. Ja, en als je dan daarboven kan gaan zweven als een vogel. Nu kijk, Jordi. We zitten van boven op een berg. Niet weten. Wat is dit mooi zo. Niet te doen. Maar buiten dat is het perfect stil. Hey, Manuel. Dit is vet of niet? Dit is heel erg gaaf. Dat moet ik echt even zeggen. Sorry, nu even tussendoor. Yes, go. Je hebt een code voor mij als het goed is. Ik heb een code voor jou. 2, 2. 4. Een momentje. Dat was net heel veel gas. Ik geloof 2, 4. Ja. 9. Oké, nu meemaken. Hij gaat open. Toppie. Helemaal goed, dankjewel. Alsjeblieft. Hoi. Hoi. Peter Skene Origin State in Terrebonne. Right. Dat is de locatie waar de auto naartoe moet. Nou, dat ging eigenlijk allemaal goed. En hier heb ik een telefoonnummer. Het werd pas een beetje lastig toen ik, de code die ik gevonden had, door moest bellen naar beneden. Hey, Diederik. Hallo, is dit Thomas? Wil jij toevallig graag een luchtballon? Ik zit toevallig In een luchtballon. Absoluut. Schiet op jongens, kom on. Kom op, even het adres. Waar moeten we? Hey, en ik heb een bestemming voor jullie. Wat? Je hebt een bestelling voor ons? Ja, ik heb een bestemming voor jullie. Iets waar jullie naartoe moeten. Een bestemming? Oh, echt. Kom op. Ja. Thomas deed best wel langzaam, wat ik eigenlijk heel lastig vind. Want ik zat vrij vastgepind op 1 mol. Het is Peter, als in Peter. Peter, als in Peter. Ja. Skien. Dat is Sierra. Wat? Kan je mij horen als Het gasje aanstaat. Je kan horen als wat aanstaat? Het gasje aanstaat, want het is heel veel herrie. het namelijk als de ballonvader gas geeft? Ik kan je moeilijk horen, maar lukt wel een beetje. K van kilo. K van kilo. Een soort scène, maar dan niet met een C, maar met een K. Die bestemming bereiken. Oh, ja. Dan mag het weer genoemd worden. Nou, wat heb ik nu? Ik heb Peter, Sierra en een K. Ja, En PSK. dan E en E. Wacht even, dit is een persoon die we moeten vinden? Ik hoorde eigenlijk nauwelijks wat en nog erger, hij hoorde mij niet. Dus het duurde allemaal lang
Hij zit in Ogden State Park. Hij zit in Otwin State Park. Ogden. Ja, het is heel lastig te horen omdat je in een cabrio zit. Ik wil even op de grond gaan liggen om even stilzetten misschien. Wat? Nee, ik hoor je heel slecht. Wat? Thomas, luister. Ik ga het nu even zo snel mogelijk. Jij moet het gewoon herhalen wat ik zeg, oké? T als in tango. T van in tango. Uiteindelijk, na heel veel spellen van de woorden, echt met militair alfabet en zo, lukte het om aan Thomas uit te leggen waar hij naartoe moest. Peter Skeen. Ja. Peter Sierra Skeen. Ja. Ogden State Park in Terrible. Hé, maar goed. Hé. Ja, en dan is het aan hen. Dan is het aan Team C, wat met de cabrio lekker de opkomende zon tegemoet gaat. En uiteindelijk op zoek moet gaan naar dat geld. Take the Roxanne, well baby, make a solid road, make a solid road. Kijk die bergen daar toch weer. Take the Roxanne. Een kwartiertje of ongeveer 20 minuten tot 8 uur hebben we even een dotje gas gegeven en zijn we richting dat park gegaan. Terrebonne. Terrebonne. There we got Terrebonne. Ik vermoed dat het ongeveer 5 minuten voor 8 was dat we daar aankwamen met een eindsprintje, net op tijd bij Art, die op ons stond te wachten. Zo, daar zijn jullie. Check. Mooi ritje gemaakt. Ja. Heel mooi. Jullie moesten hier voor 8 uur bij mij zijn. Zouden jullie €1500 verdienen voor de pot. Helaas net niet op tijd. Nee, doe normaal. Geintje. €1500 voor de pot. Het is gelukt. Mooi op tijd, knap gedaan. Dank je. Dankjewel. Alsjeblieft, gefeliciteerd. Dank je. Dank je. Oh, we zitten... Nou, kijk even nog even naar beneden. Nee. Lekker springen. €1500 in de pot. Ik vind het wel bijzonder dat het zo voorspoedig ging. Ja. Maar dat... Ja. Het lag echt aan niemand. Ik bedoel, Iedereen werkte mee vandaag. dat is best gek. Van hoogte. Ik heb 2 mollen op het oog. Als Thomas de mol is, had hij bij dat bellen heel erg kunnen vertragen. Wat er wel een beetje op leek, maar ook echt zo klein dat we er helemaal geen last van hebben gehad. En Jochem die had misschien net kunnen doen of hij de nummers niet goed kon lezen op de mandjes. Dus er was geen kans om te mollen volgens mij vandaag. En ik wilde gewoon deze opdracht even goed doen. Dus aan mij lag het ook vandaag niet. Het was echt heel tof. Zo mooi. In zo'n ballon zitten is zo rustig en het is... Het is altijd windstil, Ja. omdat je volgt de wind. Dus er kan geen geluid zijn of Ja. zo. Het is Alleen die branden. het meeste rustig. Ja, dat is populair. Ja. Dus het is echt serene rust. Maar De stemming was helemaal zo. En dat was voor mij wel een mooi moment om ook even te beginnen over mijn zelfgebrande joker. In de categorie gevonden voorwerpen is er wellicht iemand die een joker is tegengekomen. Een, zal maar zeggen, zelfgebrande joker. Want die is gisteren bij mij uit de rugzak gejat. Je had een foto. Ja. Is dit van de geheime opdracht met de envelop? Ja. Van de Pony Express? Ja. Best wel mijn best voor gedaan. Ik heb hem eigenlijk zelf gemaakt zelfs. Jochem die kwam met een heel vaag verhaal dat hij zelf jokers heeft gebrand. Wanneer heeft hij dan die jokers staan branden? En hoezo hebben wij dat niet gemerkt? Heel erg raar verhaal. Dan hebben wij even afgesproken dat op de hotelkamer dat daar geen dingen meer weggehaald worden. Ja, in de rugzak, ja. Zal officieel volgens de spelregels mogen, maar ik vind het niet zo chic. Ik heb het niet. Ik heb ook niet. Het ging natuurlijk over mij. Ik heb nu een joker.
Maar eerlijk gezegd is het een bitterzoet cadeau. Want ik vind Jochem een aardige man. Dus ik ga even goed nadenken wat ik ga doen met deze joker. Bij 2 opdrachten achter elkaar wist de groep geld te verdienen. Eindelijk staat de pot weer boven het bedrag van voor de veeveiling in aflevering 4. Penningmeester Thomas moet nu 9210 euro bewaken. Naast de joker van Jochem die hij gepakt heeft natuurlijk. En een joker kan wel eens het verschil maken bij deze test. Want waar de groep de vorige keer nog gespaard werd, is het deze keer weer even helder als hard. 1 kandidaat krijgt een rood scherm en moet het spel verlaten. Mentaal gezien is de groep tot de tanden toe bewapend. En dat komt goed uit bij de volgende opdracht. Goedemiddag. Goedemiddag. Om de volgorde in de volgende opdracht te bepalen, ga je zo dadelijk een parcours afleggen te paard. Degene die het snelst is, mag straks als eerste beginnen. Wie durft het niet als eerste aan? Ik dacht, laat ik als eerste gaan. Sanne? Let's get it over with. Ik vind paarden prachtige dieren. Maar ik durf het gewoon niet zo goed. Sanne, tijd gaat nu in. Go Sanne, go, go! Woehoe. Sneller! Ja, is goed met je. Neem je tijd. Sorry. Wie het snelste het rondje af zou leggen, die zou als eerste mogen beginnen bij de volgende opdracht. Geen idee wat de volgende opdracht was. Maar goed, Sanne die wilde de kat een beetje uit de boom kijken. We gaan zo wel naar de reclame toe, hè? Toen dacht ik toch ineens, ja, laat ik nou eens proberen toch in versnelling te gaan. Dus ik heb even zo gedaan met het paard. Mink heette die. Nice. Wow! Dat is nou eens goed geweest. Hup, gas. Mink, die begreep mij volledig. Die ging in draf. En ik durfde het aan met Mink. Oké. Yeah. Deze. Sanne, net binnen de minuut. 59 seconden. Oké. Hoor. Ik dacht, nou, dat moet sneller kunnen. Ja. Het duurde even voordat ik hem aan de gang kreeg, maar op een gegeven moment zat ik al vrij snel in zowaar een draf. Ik heb nog nooit van mijn leven op een paard gezeten. Het is hoog, het is een levend wezen, je voelt het gewoon ademen. Ja, het is gewoon heel spannend. Je moet hem in de vooruit zetten. Hij staat nog in de achteruit. Forward. Mijn paard dacht, ik ga lekker in zijn achteruit. Dat is goed. Heel goed. Ja. En nu sturen. Nu gewoon met je tempo. Ja, je bent los. Heel goed. Tijd gaat nu in. Ik heb nog nooit in mijn leven op een paard gezeten. Heel goed, Thomas. Goed man. Maar ik dacht, ik ga gewoon een beetje tempo maken. Jochem. Bij het keer stopte het nog even maar de weg terug. Toen dacht ik, hé, nou begint dit te komen. Nu heb ik hem onder controle. Sneller, sneller. Kom maar. En je bent binnen. Very nice. 42 seconden, Jochem. Klein stukje. Kijk eens. 34 seconden. Go, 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 go. 44 seconden. Hij gaat lekker hoor. Hij gaat goed. Kijk eens. Oh. Thomas, je tijd is 32 seconden. Very nice. Maar nu kwam de opdracht. De echte opdracht, want ja, we hadden natuurlijk nog geen euro verdiend. Hier in Oregon is cowboy mounted shooting een ontzettend populaire sport. Professionals die leggen een parcours als dit af in een paar seconden tijd. Dan schieten ze onderweg ook nog eens alle doelen raak. Jullie snelste tijd was iets meer dan een halve minuut. En er is nog niet geschoten. Jullie krijgen zometeen de kans om de kunst te leren van wereldkampioen Dan. Hij gaat laten zien hoe het moet.
En daarna mogen jullie zelf proberen dit parcours af te leggen en onderweg de doelen te raken die €100 per stuk waard zijn. Maar je verdient pas geld voor de pot als je binnen de tijd die je net hebt neergezet over de finish komt. Oh, wat gemeen. Dat is toch fijn. Ja, iets minder met mes te laten. Thomas mag dadelijk beginnen. Ja, dat dacht ik al. Succes allemaal. Ja. Dank. Nou, Binnen de 32 seconden. Cowboy Mounted Shooting, dat klinkt heel stoer en dat is het eigenlijk ook wel. Want we kregen namelijk eerst een demonstratie van de wereldkampioen Dan. ja jongens. Zo moet je. En toen kregen we ook nog een demonstratie van Cowgirl Tenny. Kijk ze vrouw. Nosy, nosy. Ja, zo simpel kan het zijn. 5 kandidaten, 5 kogels per persoon, €2500 te verdienen. We gingen allemaal even proefschieten. Oh, en ik voelde wel dat het me meteen kracht gaf. Ik moest als eerste beginnen. Want ja, na de wereldkampioen Dan komt natuurlijk Thomas. Ja, €100. Ik moest zoveel mogelijk ballonnen kapot schieten binnen 32 seconden. Helft! Helft! Wij riepen allemaal helft, helft! En hij hoorde gewoon helemaal niks. Waarschijnlijk omdat hij die doppen in had. Ik keek toen om en toen zag ik ze zwaaien en dacht ik, oké, ik moet nu wel heel snel terug. En ik probeerde het paard heel snel naar de finish te begeleiden. Nou, 2 keer. Jammer genoeg buiten de tijd, omdat ik dus door die oordoppen te laat mijn cue heb gehoord. Ja, het is echt... Ja, maar wel super dat knap. helemaal in de zoon. Super knap dat je raak schiet gewoon. Dat is Je hoort ons niet meer, hè? Nee, misschien geen Oh, want na 2 keer zeiden wij terugkomen. Oké. Diederik had natuurlijk ook een persoonlijk record gevestigd, dus moest ook snel aan de gang. Nog eentje. Kom maar terug! Schiet hem neer dan! Hij mist hem gewoon. Hij schiet er gewoon bovenop. Te ver weg. Kom maar terug! Terug! Ja. Het was niet makkelijk. Maar 1 ballon is beter dan geen ballon. Hoe kan hij nou erboven schieten? Dat Schiet er kan. gewoon overheen. Dat kan gewoon. Dat kan. Dan moet je echt je best doen. Hoor. Nou, dan mag jij er 5 neerknallen. Toen mocht ik, en ik had al bedacht, ik probeer er 3 te pakken en als ik er 3 heb, ga ik gewoon terug. Die lijkt een beetje op Lucky Luke, vind ik. Op zo'n paard. Kijk, we gaan. Mooi. Die man ging als een speer. Ik was heel erg trots. Dit is mijn bondgenoot, mensen. Nu ben je op de helft. Ja, kom maar. Wow, Jochem! Tussenstandje €400. Best goed, toch? Zo. Is dat goed? Eerste ballon, bang! Zo geschoten. Tweede ballon, gemist. Nou, dan had ik in ieder geval nog 3 kogels over. 14 seconden. Ja. 24! Je hebt nog 20 seconden. Oh, het is net alsof ik in een film zit. Goed hoor. 300 eurotjes. I'm a cowgirl. Op een paard, terwijl je galoppeert, schieten op ballonnen. Wow, dat was... Ja, dat vond ik wel echt heel tof. 600 eurotjes, die hebben. Toen zat ik dus in een vrij comfortabele positie. Want ik had er kei langzaam over gedaan in vergelijking met de rest. Start. Jop. Dat is goed hoor. Goed. Dichterbij, hè? Het sturen ging goed, het richten ging goed en het schieten ging goed. Zoveel tijd heeft ze. Ze heeft zoveel tijd. Gaat ze allemaal pakken. Ze deed het heel rustig, heel goed in control, samen met het paard. Ze heeft geen kogels meer. Kom maar terug. Is goed. Ruim binnen de tijd. Nog 25
gaan. Nee, had geen kogels meer. Je zou het zo niet zeggen als je naar jullie kijkt, maar het zag er ongelooflijk stoer uit. 25 keer hadden jullie raak kunnen schieten. Dan hadden jullie 2500 euro verdiend. Jullie hebben 11 keer raak geschoten. 1100 euro voor de pot. Alsjeblieft. 1100 euro. Gefeliciteerd. Dankjewel. Knap gedaan. Geniet ervan. Bereid je voor op test en executie. Tijdens test. Ja hoor, ik denk dat niet. Ik vind het mooi. Zullen we maar gaan leren? 1100 euro, we gaan leren. Top. Thomas, Diederik, Sanne, Emmanuel. Thomas, Diederik, Sanne. Oké. Hey. Hey, Mag je even binnenkomen? kom binnen. Gezellig. Wat brengt jou hier? Nou ja, waarschijnlijk had je het wel geraden, maar ik heb jouw joker. En ja, ik wil hem je wel teruggeven, maar niet zomaar. Oh. Want heb je misschien iets voor mij? Wat zou je willen van? Ik dacht, wat als ik nou 2 minuten in jouw molboekje mag kijken in ruil voor jouw joker? En dan mag je timen. Dat Gewoon vind ik 2 een minuten. deal. Ja? Ik merk en ik voel dat er volgens mij minimaal 3 en misschien zelfs 4 personen op mijn molkandidaat zitten. En dat betekent als ik een joker nog terugkrijg, dan ga ik hem absoluut inzetten. Want ik heb hem nodig. Dat voel ik aan alles. Ik heb 2 minuten in zijn molboekje mogen kijken. Ik ben niks wijzer geworden, alleen dat Jochem niet een heel erg mooi handschrift heeft. Nou, dat kan ik misschien in de test gebruiken. Heeft de mol een lelijk of een mooi handschrift? Nou, dan weet ik het wel. 3, 2, 1. Word je er blij van? Ontzettend. Word je hier blij van? Ik word hier blij van. Oké. Succes zometeen. Nog een fijn spel. Dank. Tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het doen en laten van de mol. Degene die het minst weet, ligt uit het spel. Behalve de mol. Die hoeft nooit naar huis. Iedereen staat op scherp. En iedereen wil door. Iedereen wil in de finale komen. En de finale, ja, die kun je ruiken. Je merkt ook dat nu langzamerhand bronnen beginnen op te drogen. Het wordt enerzijds meer een groep in de opdracht. En daarbuiten wordt het steeds meer ieder voor zichzelf. Het is heftig. Ik zit voornamelijk op Sanne. En ik wil wel spreiden op andere mensen. Maar we beginnen nu op het punt in het spel aan te komen dat als toevallig alle mensen Sanne verdenken en zij allemaal vol op haar gaan en ik ook nog allemaal vragen dus fout aan het invullen ben op Jochem, Emmanuel of Thomas, ja, dan gaan ze hem inhalen op een gegeven moment. Dus ik moet meer gaan focussen. 75% van de vragen gaan nu op Sanne en 25% toch nog op Jochem. Ik ga natuurlijk nog steeds vol, maar ook vol op Diederik. Ik denk nog nooit zo vol en zo snel. Want ik weet dat de concurrentie inmiddels moordend is. Die hebben allen volgens mij de mol in het vizier. En dat moet snel getest worden. Anders ben ik bang dat het einde oefening is. Dus, Diederik, daar ga ik op. Ik ben er bijna uit. Ik moet gaan kiezen voor mezelf tussen vol op Jochem blijven. Dat heb ik vorige keer gedaan, toen kreeg ik een groen scherm. Toen ben ik vol op Jochem gegaan en maar 2 of 3 vragen op Thomas. Toen kreeg ik een groen scherm en ik kan me niet voorstellen dat dat komt omdat Thomas een mol is en ik maar 3 vragen over hem goed had. Maar Thomas heeft zich zo mollerig gedragen dat ik hem gewoon echt niet kan ontkennen. En daarbij heeft Jochem zich bijna niet mollerig gedragen. Ik ga geen paniekvoetbal spelen nu. Ik blijf een beetje zitten op de mensen die ik verdacht.
Sanne, het is een gevoel, maar ook qua feiten in mijn molboekje kan ik wel zien dat ze niet altijd evenveel geld heeft binnengebracht. Ik verdenk Jochem, want het is de grootste stuntel, maar het kan ook gewoon een mol zijn die dat als tactiek gekozen heeft. De vorige keer kregen jullie, Immanuelle, Jochem en Diederik, je scherm niet te zien. Dat is een voordeel, maar daardoor wist je zeker dat je niet naar huis hoefde. Ook een nadeel, want daardoor kreeg je geen bewijs voor je verdenkingen. En dat kan in zo'n cruciale fase als dit wel eens het verschil maken. Kennis is macht. Zeker nu. Diederik. Right. Jochem. De laatste van het drietal, Immanuelle. Is oké. De laatste, maar dan ook echt de laatste van wie ik zou denken dat die eruit zou gaan, dat was Ima, mijn docent, mijn moldocent, die alles perfect bijhield. Ja, dat is voor mij moeilijk te begrijpen. Immanuelle, je bent er helemaal stil van. Ja, ik ben eruit. Ja, ik heb mijn best gedaan in de executie. Zoals ik al eerder heb gezegd, als je de test niet als beste maakt, dan vlieg je eruit. Ja. Ik heb hem niet als beste gemaakt, dus ik ben eruit. Ja. Dat is wat het is. Jij bent volgens mij al weken zeker van je mol. Sterker nog, ik denk dat op het einde nog steeds zal blijken dat dat de mol is. Maar dat zien we dan in de finale wel weer. En hoe zou dat dan kunnen? Ja, dan heb ik de test niet het snelst gemaakt. Niet het best gemaakt. Je staat hier met opgeheven hoofd, zo lijkt het. Ja, natuurlijk. Ik heb hartstikke mijn best gedaan. Ik heb superveel dingen beleefd. Wauw, het is een fantastisch avontuur geweest. Ik heb van je genoten. Dank je wel. Goeie reis. Dank je. Doei. Het heet Painted Hills en zo ziet het er ook uit. Nee, wie is de mol? Nou, dan neem ik hem maar mee. De camera houdt van je. Wat je net deed. Waarom tel ik er maar 6?
Bij deze opdracht staat meer op het spel dan bij alle andere opdrachten samen.